Ja, en vandaag in Recepten van Topchefs, zoals u van ons gewend bent, praten we nog na met jullie. Beide, in dit geval. We keren even terug de tijd in. Er was een moment dat je kok wilde worden, of is dat niet altijd zo geweest, Bas? Ja, dus bij mij is het eigenlijk vanaf jongs af aan geweest dat ik een beetje aan het twijfelen was tussen koken en bakken. Koken en bakken? Dus ik was heel jong en vrienden van mijn ouders die hadden een eigen bakkerij. Dus daar kwam ik altijd over de vloer en op een gegeven moment ging ik meehelpen, bossenbollen doorhalen. En ging ik allemaal dingetjes in die bakkerij meehelpen. Toen was ik denk ik een jaar of 7. Daar had je wel wat mee. Superleuk. Ja. Dus daar begon het een beetje mee. En op een gegeven moment had ik zoiets van, nou, dit moet verder gaan. En toen ben ik na de basisschool ben ik zeg maar doorgegaan naar het VMBO, meteen naar een conservatieve opleiding. Dus dat was koken, bakken en gastheerschap. Maar op een gegeven moment ging jij toch steeds meer die kanten af van het banket en meer richting het koken. Ja, precies. Het koken is wat breder, hè? Want je hebt, als kok moet je ook brood kunnen bakken en je moet ook een mooi dessert in elkaar kunnen zetten. Werk doen. Ja, precies. Dus je hebt je vakjargon is wat breder en wat groter als een kok, als dat je dat als alleen een patissier hebt of als alleen een bakker hebt. Wanneer was jouw allereerste aanraking met de professionele keuken? Toen was ik 14 en toen stond ik te springen voor de deur van Da Vinci in Maasbracht om daar af te wassen en mee te helpen in de keuken. Goed, daar stond je bij Da Vinci. Geweldig lijkt me dat, om daar te mogen beginnen in professionele keuken. Ja, dat was zo gaaf om allemaal te zien wat er allemaal gebeurde. Margot Ruijten was jouw leermeester in dat geval? Ja, samen met Peter Koch? Dus wel en niet, want ik had dus... ik stond daar in de afwas en ik deed dan wat dingetjes als kervel plukken en doperwten en kanterellen. Ja, precies. Dus ik had nog nergens verstand van, maar dan zie je allemaal dingen gebeuren en dan word je daar zo warm voor. Ja, begrijp jij wat hij bedoelt? Want voor jou was het een heel ander geval, hè? Jij weet niet beter als dat horeca, dat is gewoon wat jullie met de familie in- en uithaalden. Klopt dat? Ja, klopt. Het is al van kleins af aan dat ik eigenlijk met paplepel er ben ingegooid. En op mijn 12e werkte ik al in de zaak. En dan stond ik entremetier. Naast mijn vader al te koken. Daar stond jij? Ja, 12 jaar is wel erg jong. Op mijn 14e ging ik naar de hotelschool in Hasselt. En dat was een opleiding van 7 jaar. En eigenlijk sindsdien ben ik gaan koken. Echt op hoog niveau. Er is in jouw leven eigenlijk nooit een moment geweest dat jij iets anders wilde. Jij wilde doen wat jouw vader deed. Ja, absoluut. En het was ook een passie. Ik ging al op jonge leeftijd, toen ik 10 jaar was, ging ik naar sterrenzaken met mijn ouders. Omdat mijn pa die wou altijd heel graag naar sterrenzaken eten. En ik vond het ook geweldig. Ik genoot ervan. Ik at alles. En het was echt genieten. Okay. Dus voor mij was er geen andere keuze om... dan dat. Ja, nu is het zo dat jullie samen daar staan. De brigade, keukenbrigade rond je heen hebben. Een sterk team en de Leuf natuurlijk. Toen de tijd kwamen de klanten, de gasten echt voor de gerechten van jouw vader. Hè? Zijn signatuurgerechten. Hoe houden jullie dat nog steeds in ere en in stand? Bas? Nou, we zijn nu een beetje elke kaart aan het vernieuwen. En met het vernieuwen van die kaart zorgen we echt een beetje dat we een mix hebben van onze stijlen. Ja. En daar verwerken we dus ook klassiekers in van Paul. Want in die tijd was jij de souschef van Paul. Ja, en ik deed dat toen samen met Paul. Dus toen waren de gerechten, ik deed met Paul samen sparren en wij deden toen zeg maar de ontwikkelingen samen. Ja. En ik doe dat nu eigenlijk door met Robin. Waarbij ik Robin zeg maar ook de klassiekers van Paul leer en de sauzen leer. En ik wil hem dat ook allemaal meegeven, anders wat ik van Paul geleerd heb. Ja. Hoe voelt dat voor jou? Geeft dat een goed en een fijn gevoel? Dat Bas eigenlijk die rol overneemt en zo mooi eigenlijk wat jouw vader heeft opgebouwd voortzet? Ja, dat zeker. Het is wel een veilig gevoel. Ik zou eigenlijk, Bas zou nou nog 2 jaar blijven eigenlijk. Of nu denk ik 1 jaar. En ik was bezig met stages in Europa. De beste 3 sterrenzaken van Europa, 4 maanden stageperiode. En dan zo je eigen stijl ontwikkelen in elk bedrijf. En dan zou ik teruggaan naar de Leuf en zou Bas me inwerken. 4 maanden en dan zou hij weggaan. Ja. Misschien, ik weet niet wat hij, stages of zo. En nu? Ja, ik zou gaan reizen, ik zou naar Hongkong gaan en naar Australië. Je wilde uitvliegen, maar dat is allemaal anders gegaan, dat is niet zo. Jij staat nu aan het roer, jij bent souschef. In de toekomst, en dan kijk ik toch eventjes naar jou Robin, de Leuf, wordt dat jouw restaurant? Ja, zeker. Bas blijft nog ongeveer 4 jaar.
En in die tijd ga ik het met Bas doen en keihard knallen. Keihard Dan ga jij knallen. ontwikkelen. Ja, Ja. precies. Kijk eens aan. Ja. Keihard knallen, dat doen jullie niet alleen op de zaak, maar wedstrijden, nou kom maar op hè. En dat was het afgelopen jaar, januari 2015. Daar stonden jullie daar zo tijdens de Horecava. De NK-wedstrijden voor koks. Een deelnemersveld, nou het regende sterren. Jullie hoorden daar natuurlijk ook thuis hè. 1 Michelinster, je hebt hem behouden. Dan sta je daar te vlammen tussen al die collega's. Wat was dat voor een waanzinnige dag? Ja, dat was gewoon te gek. We kwamen een half uur te laat aan. We hadden in de file gestaan vanuit Zuid-Limburg. Normaal zou je personeel erom omslaan, of Ja, niet? ja, precies. Nou ja, of aan de afwas zetten, maar jullie waren te laat, dan kom je aan. Ja, we kwamen eraan en iedereen stond gesetteld op die wedstrijd. Dus iedereen had alles staan, iedereen had inductieplaatjes en wij hadden ook niks bij ons. We hadden een thermomix en een stapcentrifuge. En iedereen had 3 inductieplaatjes en Ja. een oventje en een reuner. En wij stonden daar maar van camping Iedereen kwam cooking, hè. met karren aan. Alles Helemaal voorbereid tot en met. voorgekoeld, Ja, precies. Oké, schakelen, knop om en daar is dan de jury. Je gaat shoppen, je gaat je ingrediënten meenemen, je gaat met elkaar het menu bepalen. Je waren trouwens niet met z'n tweeën, hè, met z'n drieën. Wie was erbij? Vital Awek, dat is een leerling die ons ondersteund heeft Ja. die dag. Die werkte daar- 1,5 jaar bij ons. Dus En dat daar is een gingen goede jullie. kracht. Amuse ging eruit. Voorgerecht, tussengerecht, hoofdgerecht, dessert. Waar ben je nog steeds bijzonder trots op, die dag? Nou, het is niet eigenlijk één argument waar we trots op zijn. Het was eigenlijk de hele dag. Het verliep zo lekker. Alles, we waren eigenlijk met plezier aan het koken zonder stress. En het was van begin tot het eind was het eigenlijk één groot feestje. Het Wat was we ook hadden. een feestje voor de jury op bord. Want meneer Kranenborg, de ambassadeur van de NK-wedstrijden, die gaf ook aan van ja, ze koken allemaal zo goed. Het zijn zulke gelauwerde chefs. Dus het niveau ligt zo ontiegelijk hoog dat net die nuance, die kleine verschillen, zullen bepalen wie de winnaar is. Ja. En daar was de prijsuitreiking. Thomas Burner stond daar. Osnabrück, de chef, tot de top 3 behoort van de beste chefs ter wereld. En zegt, en de winner is. En toen hoorden jullie, de Leuf. Wat gebeurt er dan, Bas? Ja, we gingen helemaal uit onze platen. Dat was echt niet normaal gewoon. Door het plafond heen. Ja, we hadden het eigenlijk gewoon zo niet verwacht. Omdat we gewoon daar tussen die mannen in stonden, dachten van, ja, dat kan toch niet. Nee. Dat was gewoon, dat besef, dat was er nog niet toen die onze naam riep. Robin, het was wel zo. Ja, absoluut. En dan stuitte je naar voren. Ja, ik sprong in de lucht. Ik ik wist niet wat ik aan het doen was. Nee. Nee, het was super mooi. Ook een dubbel gevoel met mijn pa. En ja, het was een heel mooi moment. Jouw moeder was erbij. Ja, klopt. Ja, je gaf je moeder een hele stevige knuffel. Ja, Emoties kwamen vrij logisch. Ja. Trouwens niet alleen bij jullie en bij jou, maar ook bij het publiek. ja, En op dat moment denk ik dan toch wel van ja, pa, die is voor jou. ja, precies. Absoluut. En het was ook super mooi. Iedereen gunt het je. Iedereen kwam naar je toe. Ja, als we het iemand moesten gunnen, waren het jullie wel. Dus het was heel Dat was mooi. een hele mooie dag. Ja. Wordt een hele mooie dag. Ja. Gouden koksmuts, die draag je een jaar lang bij je en die herinneringen je leven lang. Toekomst. Ja, voor mij is de Leuf is prioriteit nummer 1 nou. Ik wil nu gewoon zorgen dat het eigenlijk over een paar jaar in goede handen is van Robin. Ja. En ik hoop eigenlijk samen met Robin en met ons team die tweede ster die Paul altijd gekookt heeft ook nog terug te kunnen gaan koken. Ja. Ja, als wij die ooit verdienen dan zien we dat wel, hè. Ja, want als dat zo is, je moeder vindt dit al geweldig dat je met zo'n jong team die ene ster hebben blijven behouden. Maar als er dan ooit nog een tweede ster bij mag komen, Robin, zou dat waanzinnig zijn. Ja, het zou te gek zijn. Ja? Ja. Ja, ik heb met mijn vader altijd afgesproken van hij kookt de tweede en ik de derde. Dus Is goed. een lange weg te gaan. Bij deze, we gaan je volgen en we gaan jou volgen. En heren, ik wens jullie echt alle goeds voor de toekomst. Namens het hele team van Recepten voor Topchefs. En ik zou zeggen, heel veel succes en alle geluk. Dankjewel. Dankjewel.